Na een jaar afwezigheid werden dinsdag de Venraadse ondernemersprijzen uitgereikt. Grote winnaar van de avond werd Stage Crew Events. Roel Kessels mocht namelijk zowel de Loek Nelissen prijs als de Rabobank Publieksprijs in ontvangst nemen. Ja, geweldig. Ik sta nou nog steeds te trillen op mijn benen, zeg maar. Ik had er natuurlijk alleen maar kunnen hopen. Dus ja, ik ben heel trots. Heel trots. Hoe lang heb je met de voorbereidingen gezeten? Ik moet eigenlijk zeggen dat ik het eigenlijk allemaal een beetje over me heen heb laten komen. Ik heb natuurlijk mijn pitch heb ik goed voorbereid. Maar de rest ben ik eigenlijk gewoon ingegaan. Omdat ik wou ook eerlijk overkomen naar het publiek. Dus. Heb je nog grote plannen voor de komende jaren? En natuurlijk zijn we volle bak bezig met het doorontwikkelen van onze eigen producten die we op de markt hebben gebracht. En ik wil eigenlijk de komende 2-3 jaar wil ik er echt voor uittrekken om dat merk echt heel goed neer te gaan zetten. Zodat dat ook gewoon een topmerk wordt in de licht- en geluidswereld. Wat is het eerste wat je nu gaat doen? Ik ga dadelijk eerst mijn jongens opzoeken en dan gaan we eerst een hele goede toast uitbrengen. En dan gaan we het even met z'n allen vieren, zeg maar. Dat is het eerste wat ik daar ga doen. Heb je daar wel tijd voor om iets te vieren? Daar maken we tijd voor, absoluut. Dus, ja. Jij ook, hè? Zal ik nog niet nog eens een keer pakken? Je moet dan echt zeggen, dit is al één iemand van allebei weer. We hebben 3 mensen van de muur. Lekker man. Heel goed.